Mangalayo ni mandala Madura Madurayo ni Mangalayo ni mandala Bhavanam Bhavanayo ni Harnam Deva Kevalam Satyam puna satyam Harnamaya vathe Satyam satyam puna satyam Harnamaya kevalam Saguru sapita chami Samatha bandhavo kisa Chit sada smartam harena eva kevala Nisaya chit sada smartam harena eva kevala Nishvase nahi vishvasam tadarudho bhavishyati Taniya Madhubadya Harna Eva Deva Taniya Madhubadya Harna Eva Deva Hari Sada Vasitatra Yatra Bhagavata Jana Katram yatha Aho dukam maha dukam Duka duka taram yatha Achartam vismitam ratna Harnam eva kevalam Achartam vismitam ratna Harnam eva kevalam Niyatam diyatam kano Niyatam niyatam vacha Niyatam diyatam kano Niyatam diyatam vacha Niyatam diyatam nityam Harena eva kevalam Rajate Sakado Hari Shri Kritya Jagat Sarvam Rajate Sakado Hari Chidanandamayam Shudham Harina Hello, Nasevana.
Adhiram Yata.
This is based on a quite famous verse that we find in the Chaitanya Charitamrita. Deze Bhajan is gebaseerd op een beroemde vers van de Chaitanya Charitamrita. Which I use as a kind of reframe, which we forgot to print here. En Prabhu had dat eigenlijk nu bij deze lezing gehad willen hebben geprint. Hare Nama, Hare Nama, Hare Nama, Kevala. Talo Nastieva, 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 Gatira Anyata. In this age of Kali, in the tijdperk van Kali, there is no other way to attain
the spiritual goal than to chant the names of the Lord. Is er geen andere weg, geen andere weg, geen andere weg om de Heer te bereiken dan het chanten van de Heilige Naam? Yes, so then this is an echoing with its last line of each verse, Hare Nam Hare Kevalam. En de laatste regel van elke vers van deze bhajan, die geeft diezelfde gemoedstoestand weer. Kevalam means only. Kevalam betekent alleen. Alleen. And Hare means of Hari, or the Lord. Hare betekent van Hari, van de Heer. And Nama means name. Nama betekent de naam. And Eva means certainly, or it can also mean exclusively. En Eva betekent zeker of alleen. Okay, so verse number one, more sweet than all other sweet things, more auspicious than all other auspicious things, the greatest purifier of all purifying things, the holy name of Sri Hari alone is everything. Dus de vertaling van de eerste vers zou kunnen zijn, zoeter dan alle andere zoete dingen, gunstiger dan alle dingen die gunstig kunnen zijn, de grootste zuiveraar van alle zuiveraars, dat is de heilige naam van Heer Hari alleen. The entire universe, from exalted Brahma down to the lowly clump of grass, is a product of the illusory energy of the Supreme Lord. Het hele universum, van de allerhoogste Heer Brahma naar de allerlaagste grasspriet op aarde, is het product van de begoochelende energie van de allerhoogste Heer. The only thing that is reality, reality, again, I say reality, the holy name of Sri Hari alone is everything. Het enige wat de werkelijkheid, en ik herhaal de werkelijkheid, is de heilige naam van Heer Hari alleen. That person is a true preceptor, or a true father, a true mother, and a true friend, also only if they teach one to always remember the holy name of Sri Hari alone is everything. Die persoon is een werkelijke geestelijke leraar, een werkelijke vader, een moeder in de werkelijke zin, en een ware vriend, alleen als hij je kan helpen herinneren dat de heilige naam van Heer Hari het enige werkelijkheid is. There is no certainty when the last breath will come and put an abrupt halt to all one's material plans. Therefore, it is wise to always practice chanting from very childhood. The holy name of Sri Hari alone is everything. We weten niet wanneer we onze laatste adem zullen uitblazen, wanneer onze materiële plannen allemaal abrupt tot een einde zullen komen. Daarom is het altijd verstandig om vanaf het kleins af aan, vanaf de jeugd al, de heilige naam van Hari te bezingen, die werkelijk alles voor ons is. Lord Hari eternally dwells in that place where truly exalted spiritual advanced souls sing in the mood of pure devotion. The holy name of Sri Hari alone is everything. Heer Hari verblijft altijd op die plaatsen waar zijn zuivere, verhoog verheven toegewijden in een zuivere gemoedstand zijn heilige namen zingen die alles voor ons zijn. Aho! What a sorrow, what a great sorrow. More painful than any other misery in the world. Mistaking it as a mere piece of glass, the people have forgotten this jewel. The holy name of Sri Hari alone is everything. Hoe jammer is het, hoe jammer en pijnlijker dan elke andere ellende in deze materiële wereld, dat wij de heilige naam als een stuk glas beschouwen, terwijl mensen deze werkelijke juweel zijn vergeten. De heilige naam van Heer Hari is werkelijk alles voor ons. It should be heard again and again with one's ears. It should be uttered over and over with one's voice. It should be perpetually sung and sung anew. The holy name of Sri Hari alone is everything. We moeten het over en over weer horen, opnieuw en opnieuw uitspreken en constant bezingen. Constant bezingen. De heilige naam van de Heer is werkelijk alles voor ons. It makes the entire universe seem insignificant as a blade of grass. It splendorously reigns supreme over all. It is full of eternally conscious divine ecstasy. It is supremely pure. The holy name of Sri Hari alone is everything. Het maakt het gehele universum zo onbetekenend als een grasspriet. De glorie, de heerlijkheden van de heilige naam heerst over alles wat er is.
En het is vol van eeuwige goddelijke extase. Het is zuiver, goddelijk zuiver. Dat is de heilige naam van de Heer alleen. Goddelijke extase. Ja. Yeah. So nice. Okay, just so we should be from that we should be convinced to sing more Hare Krishna. Dus dit moet ons ervan overtuigen dat we meer de heilige naam van Heer alleen moeten bezingen. Thank you.
Krishna, Krishna, Hare Hare.
Glories to Shri Guru and Shri Gauranga.